Liefste Anton, jij bent nu alles voor me. Ik wil je nu al niet meer kwijt. Anton. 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 Jij wordt nog beter. Zo, even op die poriën inzoomen. Er moet wel eens een meningsverschil zijn. Dan kunnen we het in bed uitvechten. Bedoelt zij daarbij wat ik denk dat zij bedoelt? Want de liefde maakt alles weer goed. Nou, als je daar geen cijfer van krijgt, dan weet ik het niet meer. Oké, dat bedoelt ze echt. Als je daar geen cijfer van krijgt, dan weet ik het niet meer. Wat een geile oma. 5 reten voor een poëzie oma. De verdreten. Een continuïteitsfout als die opblaaspop al opgeblazen is. Continuïteit is voor losers. Dit is een speciaal verzoek aan de edit om de continuïteit totaal op te neuken deze week. Ja. Succes. Welkom, lieve kijkers, bij weer een nieuwe Dumperdreten. Met TikTok Tammo. Ja! High five! Low five! Weet je, ik heb geleerd dat als je een goede high five wil, dat je altijd naar je elleboog moet. Jij moet naar mijn elleboog kijken en dan gaat hij altijd raar. Au. Moeten we niet nog even over het feit hebben dat we hier maar met z'n tweeën zitten? Ja, zeker. Ja. Sylvana die is tegenwoordig te zien op NPO 1. Huh? Heb je slaappillen bij je? Oh, fuck. Maar dat heeft hier verder niks mee te maken. Ze heeft gewoon griep. Griep. Ja, oké, maar ik heb iemand meegenomen. Het is geen vrouw. Heeft hij ook geen gat? Het identificeert zich als iemand met een baard, dus wel een gat en in zijn rug. Het is een PvdA'er. Hij is vol! Yes! Of zij. Wat is dit? Een envelop met pas op de rap, met daarin een flauwe mop en douwe bob en een blauwe dop en achterop een deurknop, bovenop rap op de kop, op de rap, op de schop, op opblaaspop. Stop! Wauw. Vond je een leuk filmpje? Nou, ik moet er wel even over nadenken. Het is wel een Sylvana filmpje. Ja, who's the dude? Dat is dus... Dit is de dude. Bob, ik moet zeggen dat ik mezelf wel herken in deze... Opblaas, pop! Jullie lijken gewoon echt op elkaar. Kus hem. Tong hem. Nou... Doe dan. Ik ben niet zo goed in fysieke... Kus hem! ...genegenheid tonen. Kus hem! Ha! Gay! Ja, op haar hoofd. Ik heb dit gezien. Oh, zonde. Wat een slet. Moet je die kont kijken, joh. Nog een keer. En wat gaat er nou verkeerd? Slow-mo, slow-mo. Oh, dit is wel een goede map, hoor. Two girls, one club. Ah, dat is leuk. Dat is leuk. Het lijkt geen echte golfbal, dit. Maar ze moeten armen veel meer strekken ook. Ze staat ook niet goed. Nee, joh. En waarom staat ze op de tenen? Het slaat nergens op, dit. Reet. Eén gigantische reet. 5? Dikke billen 5. Kreeg je dan al heel moeilijk dat klokje weg? Ja. Zo. Lekker. Waar wordt het van gemaakt? Van gras, toch? Of niet? Graan. Graan. Jongen, groen in het. Graan. Groen. Het wordt gemaakt van graan. Groen. Graan. Groen. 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 13 seconden, let op. Heeft hij een gun? Nee, een ganu. Sorry, ik kom uit Groningen. Had er 2, hè? Dikke pipa. Ik vond Gun al... Ja, ook al vrij gangster. Ja. Ja. Die kerel die Gun heeft afgepakt, die is zijn kachel als mijn gaat, toch? Of niet? Had er 2, hè? Gas is... Dat is echt zo'n verhaal wat je zelf niet meer gelooft als je de volgende dag wakker wordt. Had er 2, hè? Ja, pak die andere nog even. Had hij 2 Ganu's? Had er 2, hè? Hij kwam echt zomaar zo Max Payne-stijl. Ja, op zijn zij. Ja, echt zo. It's Max Payne, get him! Dat was ook een coole game, hè? Fucking vet was dat, hè? Wel sick, ik vind wel een sicke move. Een 5 reten. Ja, zeker, zeker, ja. Ik ben echt een beetje aangeschoten nu. Maar hoeveel kilootjes weeg jij? 80 of zo. Oh, dat weet je nog best wel veel. Weeg jij veel?
Nee. Wat, weeg ik veel? Nee, nee. Ja, jij weegt nog best. Je bent toch best wel... Fuck, het is wel opmerking. Nou, we zijn eigenlijk wel net zo groot. Ja, ja oké. Okay. The fuck? Ja. Kom dan! Krijgen we ook vaak in het programma kutfilmpjes te zien, zodat we dan ook wat minder reet kunnen geven? Ja, zeker. Okay. Dadelijk nog een lekker puissie, misschien iets ranzigs vreten. Oh ja, dat heb ik ook heb je de geëxplodeerde tiet mevrouw al gezien? Right. Oh! Heb je wel eens dat je zeg maar gewoon zo vet of een vies hebt gegeten dat je pist uit je anus? Zal ik je een andere vraag stellen? Heb je wel eens een keer zo goor gedronken dat je kakt uit je pik? Ik had echt een afschuwelijke ervaring bij de Mediamarkt. Ik weet niet of dat interessant is. Ik heb echt wel geen idee of het interessant is. Daar ga ik nu helemaal achterkomen. Ik had zo gedaan bestellen en ophalen in de winkel. Leg het voor je klaar. Oh, ja. Ik moest denk 10 minuten wachten of zo. En toen was nummertje 25 voor mij geweest. En ik was nummer 26. Dus ik zo naar die balie. En die vrouw echt zo, had ik jou al opgeroepen? Zo, nee, maar ik kom na 25, weet je wel. Dus ik sta hier al 10 minuten voor iets wat 30 seconden duurt. Dat zijn mensen met macht op hele gekke plekken. Ja. Die dat uitoefenen dan. Bananananana schrijft, joe, ik blijf het herhalen totdat hij er is. De kudomintopper categorie in de app graag, dank u wel. Nee, het gaat nooit komen en je wordt ook nog geband. Prima! Het wordt niet vaak gezegd, maar vandaag mis ik die rode toch wel. Wat lief! Vorige week. Toen was je er niet? Nee. Ik was in Disneyland. Het was echt amazing. Oh, daar had je net over Disneyland. Het is echt magic. Ik wil terug. Ik voelde me echt een kind. Ah! Good for you. Ja. Bak in de baksteen. Vraag me af en toe echt af waarom ik hier elke woensdag naar kijk. Ach, heb toch niets bijzonders te doen. Die gladjakker lijkt op een jongere versie van Walter Kroes. Dat vond ik best goed gevonden, Spot 1985. Oh. Apart geëdit wel. In het begin zijn de cadeautjes al uitgepakt die ze pas later in de aflevering krijgen. En wordt er gerefereerd aan de opmerking van zilveren flessen wijn die pas later in de aflevering wordt gemaakt door haar. Het slaat nergens op. Zijn er zoveel continuïteitsfouten in jullie? Waarom is het niet gewoon continu? Wel gezellig, maar jammer dat mijn beste René er niet was. Zeg, hey Ayersi. Hi Ayersi. Hoeveel gaan we nog van deze reacties zien? Want dit is een beetje... hij wordt hier een beetje te... Nee, maar ik heb een speciale relatie met hey Ayersi. Oh, oké, sorry. Leuke telefoon hoor, maar ik grijp deze gelegenheid liever aan om te zeggen dat ik wel de voorkeur geef aan een date met Gina. Gaat niet gebeuren, Dick Blake. Flip met uitjes schrijft. Hoi René, ik wilde even laten weten dat ik laatst 12 vissen heb gekocht, waarvan één helemaal oranje is als enige van het hele stel. Ik heb hem René genoemd. De oranje stel ook, meestal Willy groetjes. Leuk. Wat leuk. Ik, een vis die je zwemt ergens en die is naar mij vernoemd. Heb jij een vis die naar jou vernoemd is? Nou, ik heb wel wat huisdieren die naar mij vernoemd zijn, naar Tammel. Ja. Ja? Heb ik wel eens opereren, maar ik heb mijn konijn Tammel genoemd en dat soort dingen, dus sorry. Deze stond gisteren op 1. Straat is eigenlijk ook een gym, hè? De begraafplaats is eigenlijk ook een voetbalveld, hè? Ons doel is de steen van Cornelis en de steen van mevrouw Jansen. Kunnen we ook paaltjesvoetbal met urnen doen? Oh, dat is best een goed idee. Wat kunnen we doen? Paaltjesvoetbal met urnen. Nice. Oh, dat is best een goed idee. Dus en gast... laten we eerst even hebben over Arie Boomsma. Mooi vent. Ik was gebeld. Oh, wat leuk. Neem op. Ja, ik zit toevallig midden in Dumpen te eten. Wacht even, hier heb je hem. Mooi. Midden al die luide Randstad. Hallo. Mooi. Hij zei iets over de Randstad. Mooi. Nou, mooi man, succes. Maar dan spreken we later alleen mee, Jopie. Ja, is goed. Ja, hoi. Hoi. Nou, goed gesprek. Straat is eigenlijk ook een gym, hè? Maar Arie Boomsma, ja, is toch gewoon een mooi man? Ik denk als je in Rotterdam ineens aan een steiger gaat hangen, dat je gewoon wordt neergestoken door de bouwvakkers. Op vakantie heb je misschien niet altijd je conditieapparaat in de buurt, maar wat je waarschijnlijk wel kunt vinden is een glijbaan en een paar sokken. Stel je gewoon voor, hè, dat je... Dit is... Dat je daar loopt en je ziet ineens een volwassen man zonder shirt dit doen op de kinderglijbaan. Dan word je toch helemaal gek? Hij kan toch ook gewoon hardlopen of zo? Arie Boomsma, dit is de beste die hij ooit heeft gemaakt. Gelukkig nieuwjaar. Happy New Year. Maak er wat moois van dit jaar. Uitgaan van de mogelijkheden, niet van de beperkingen. Het is echt fantastisch. Ja, ik neem ook elke ochtend een ijsbad. Serieus? Serieus. Gek in je hoofd. Ik ga niet eens onder die koude douche naar de sauna. Nee, joh. Nee? Nee, ik wil toch niet dood? De feestdagen zijn net begonnen en Mandy staat voor een dilemma. Vanavond heeft ze een afspraak met Billy, een van haar seksvriendjes. Ik ga Billy even bellen en ik vertel gewoon eerlijk dat we hadden de bedoeling om seks te hebben, maar dat gaat dus niet door vanavond.
zodat hij dan kan bepalen of ik nog welkom ben of niet. Ja, ik wil even aan je doorgeven. We zouden vanavond afspreken. Ja? Alleen ik heb net gehoord dat mijn 40 dagen zonder seks zijn ingegaan. Ja. Ik zeg eigenlijk wel, ik wil gewoon neuken. Je wil gewoon neuken? Ja. Ja, nou dat gaat niet lukken. Oké, denk ik dan. Doei. Oké, okay, doeg. Nou, dat is duidelijk, toch? Hey, maar... Hey, goede communicatie, man. Dit was in 2008. Ja, waarom kijken we zo'n oude filmpjes? Ja, deze was ook op Arie Boomsma getagd. Oké. Arie Boomsma, geweldige vent, 5 reten, kampioen van zijn eigen niche. Nee. Nee? Nee? Geen 5. Oké, ik neem het terug. Dat is Max. Nee, hij is ook wel een beetje... Vervelend? Ja, natuurlijk. Gewoon... Overlastgevend? 3,5. 2. Jij gaat van 5 naar 2, dat is ook niet... Ja, ik heb er nu langer over nagedacht. Ja. Ik mag die Arie Boomsma wel. 5 reten. I would like for you to meet Felix. Hi. Hello, Felix. How are you? I'm fantastic, how are you? I'm excited. My hands are very clammy right now. Hey, same. We already have so much in common. I'm sort of an awkward person, but I was like... Oh, he seems real receptive to that, so that's good. I'm a former nanny. Mm-hmm. I write poetry, and sometimes I make anal porn. What kind of a nanny? Different ages. Sure, great. I'm very nurturing. I need some nurturing, so that sounds great. You need some nurturing in the bunghole. Ik zou gewoon niet verwachten dat mannen die zulke bloemetjes shirts aan hebben, hem ook gewoon keidiep in die kont douwen. Hebben we gevonden wie het is. Oh my god! What the actual neuk. Oh, serieus? Ongelooflijk hete roodharige neemt een grote lul in haar strakke kont. Hey, dit gaat over mij. Oh, fuck. Ik mag het niet kijken van mijn moeder. Wat een mooie kleur. En een muur. Zo. Oh. Show your body, baby. Woo! Your body, baby. Yes! Wow. Ja, dit unreal. Is, dit zijn, hoeveel reten zijn dit? Ja, dit is wel, Woo! Weet je, ik denk bij dit soort beelden altijd van, ik ben te kort, zeg maar, in mijn broek om dit te bereiken. Weet je wat ik ook bijzonder vind? Zeg maar, als je kijkt naar hoe smal hun taille nog is. Ja, het is een mooi figuurtje hoor. Toch maar eens... hoe kom je hierbij? Je moet echt zo... Ja, daar kom jij niet bij, nee. Kijk dan, lekker smack, smack. Dit zijn wel dezelfde mensen, ja? Ja, ja. Oh, zij gaan, dit is wat zij doen. Het is echt bizar gewoon. Ja, 4 reten toch gewoon? 5. Er waren 4. Ja, dat is waar. Maar dat waren dan weer 8 billen. Dat is niet 8 billen waar. Dan, 8 billen. Ja, 8 billen. Ja, jongen geneest van slechthorendheid. Wat? Deze jongen heeft een ooraandoening, waardoor hij steeds slechter gaat horen. En de artsen kunnen ook geen gehoorapparaat of zo ervoor maken, omdat het zo snel verslechtert. Maar we geloven dat Jezus Christus geneest. Amen. Geloof je dat? Ja. Wat is je naam? Kenshin. Stop. Hoe heet hij? Kenshin. Is dat een normale Groningse naam? Ik, dat is geen normale naam. Wat is je naam? Kenshin. Tenshin. Thijsje? Doet ze nog een keer terug. Kenshin. Oké, okay, dat is wel moeilijker dan Tom. Dat is wel moeilijker dan Tom. Ik noem je vanaf nu gewoon Tom. Het is dit oor, hè? Ja. Wat ik ga doen, ik ga mijn vinger in je oor stoppen. Hij fluit. Dat is dit oor, hè? Ja. Anders hoort hij dat dan niet. In de naam van de Heer Jezus Christus, de Zoon van de levende God, gebied ik je oor om open te gaan. Die geest van doofheid eruit in Jezus naam. Nieuwe trommelvliezen, nieuwe gehoorgangen in Jezus naam. Vader, een creatief wonder. Herstel alles wat kapot is in Jezus naam. In Jezus naam. In Jezus naam. In Jezus naam. Doe je goede oren dicht. Hoor je dat? Ja. En kon je dat normaal ook horen? Hij vraagt, hoor je dit? Kon je dat daarvoor ook horen? En hij geeft geen antwoord. Nee. Dat hoor ik. Hoor je dat? Ja. En kon je dat normaal ook horen?
Wat heb je? Maar goed, dan hoor je weer, dan heb je nog steeds rood haar. Kut is dat. Twee reten. We gaan bidden en uw handen gaan rechtkomen. Amen. Let op. In de naam van de Heer Jezus Christus. Hij doet het al zo, was hij zo. Dit is zo ver. Nee. Zoon van God. Gebied de kracht van God om te komen. In Jezus' naam. Every praise! Come on! Ik ga Anton genezen. In Jezus' naam. Oké, dan zal ik het doen. Okay. In Jezus' naam. Ik zorg voor dat... Jezus zorgt natuurlijk voor dat jouw armen... Wacht, ja, daar gaan ze. Je armen worden gelijk en lang. Oh! Jezus! Au, mijn zak. Sorry, ma, dat je dit allemaal door moet staan. Nou, leuk. Hey, ik ben blij dat die jongen genezen is. Is toch fijn? Hey, het scheelt wel een hoop centen aan zorg en zo. Dus lekker zo doorgaan. Jezus, vier eten. Oh my goodness. Bad as a Maybach truck. Ja. Weet je, zij heeft natuurlijk... Ze ziet er gewoon een beetje apart uit. Echt als een opgedrecht lijk. En fucking hell. Alsof ze dit in de Groninger gasvelden hebben gedouwd 50 jaar geleden en daarna weer omhoog hebben gehaald. Ja, ik vind het niet mooi, maar ja, wat maakt het uit wat ik vind? Ik denk dat Madonna mij ook niet mooi vindt. Wat maakt uit wat ik vind? Je ziet hier allemaal dingen te beoordelen en iedereen kijkt naar wat jij vindt. Dat is wel waar. Madonna, vies wijf. 400 reten. Hoe editen ze dat? Die 400 reten? Ja, gewoon. Doe 500 reten. Madonna, 10.000 reten. Ja, vet. Op de crosser, door Oost. Iets. Zo! Dat is wel een heftig smakje. Hij heeft niet eens een lamp aan. Ja. Ik heb hem. Gaat ie. Hand omhoog. Niet aanraken, hand omhoog. Hand omhoog. Hand omhoog. Hand omhoog. Je bent hier. Hand omhoog. Doe je neus. Kijk maar. Oh, ze heeft luchttekort. Wat bezielt die lui? Dat direct haar de lucht in te hijsen. Ik denk dat ze haar gewoon willen helpen, maar ze weten gewoon ook niet wat ze moeten doen. Ja, maar ze deden wel alsof ze fucking professional waren. Doe je handen omhoog. Voetbal, als je bij voetbal een bal in je borst krijgt of zo, dus toch ook dat, rechtop staan, armen in je nek. Weet je wel? Okay. Dat dachten ze waarschijnlijk. Hij is gepakt. Eén reet voor de crossmotor en vijf reet voor de politie. Dit was de verdreten met TikTok Tammo! Wat gaat dat? De verdreten!